meer je doet, hoe makkelijker eigenlijk alles wordt eigenlijk. Alhoewel, ik moet wel zeggen, gezien mijn leeftijd is powerwalking af en toe toch wel, denk ik bij mijn eigen hak, 10 jaar eerder moeten doen. Ik ben daar eigenlijk toch een beetje te oud voor, denk ik, maar ja, goed. AV Weert is een club voor iedereen, waar je veelzijdig kunt sporten. Het is een club voor de jeugd, maar ook voor senioren binnen de gemeente Weert. Waar veel sportactiviteiten worden aangeboden, waaronder het framerunnen. Met dank aan Limburg Athletic Plus, de gemeente Weert en de Dirk Kuyt Foundation hebben we het framerunnen op kunnen zetten. En daarbij zijn mensen die het normaal niet lukt om te sporten, hebben we toch kunnen activeren en in de mogelijkheid kunnen stellen om toch te sporten. En dat zie je hier achter je nou gebeuren. Ik kan niet rennen en op die framerunner krijg je weer, je kunt rennen, dus het gevoel van de renbeweging die je heel lang kwijt bent, die voel je weer. Dus dat is een mooie ervaring. Ik ben door de fysiofitness, de fysiotherapeut, die heeft me erop geattendeerd dat dit was. En hij had het idee dat dat wel wat voor mij was. En daar had hij helemaal gelijk in. Hoogspringen, hurken, hurkhoog, voortijdswerpen, sprinten, balstoten, hordenlopen. Ik vind het leuk omdat ik zo lieve meesters en juffrouws heb. AV Weert zie ik als de meest gezellige vereniging van Weert en omstreek. We hebben van alles en nog wat waar we ons mee bezig kunnen houden. Van trainingen en wedstrijden, zowel in het bos, wandelingen door het bos en in het buitenland, wedstrijden in de stad zelf. Dus ja, zo zijn we eigenlijk iedere dag wel bezig met van alles en nog wat en vervelen we ons nooit hier. Ik ben Lisa, ik geef training bij AV Weert. Ik geef training aan de BC en mini-pupillen, dat zijn de allerkleinste atleetjes en dat doe ik met heel veel plezier. Die kinderen zijn hartstikke blij als dat je ze iets laat doen. Ze doen eigenlijk alles, je kunt het zo gek niet bedenken. Dus de energie die dat je ervan terugkrijgt van die kinderen, dat is geweldig. Ik ben in 2011 met pensioen gegaan, ben ik lid geworden van AV Weert. Ik ben begonnen met wandelen en met Nordic Walking. Vervolgens ben ik gaan sportief wandelen. Nu doe ik powerwalken er ook nog bij, dus we zijn volop bezig. Ik doe ook gidsen, ik doe heel veel 20 kilometer wandeling uitzetten. En ik moet zeggen, het is een hele leuke hobby. Alleen er gaat heel veel tijd in zitten. Wat is het verschil tussen? Recreatief wandelen is dus gewoon zeg maar normaal zoals iedereen wandelt. Nordic, daar loop je dus met stokken zoals je eigenlijk ook Nordic doet langlopen met stokken. Met een speciale techniek. Het sportief wandelen is in feite een tempo hoger dan het normale wandelen. We krijgen allerlei oefeningen, krachtoefeningen, tempowisselingen en dat soort zaken. En de powerwalken, daar zijn we nou sinds vorig jaar augustus mee begonnen. Er is 3 technieken die we dan moeten toepassen. En als je die gaat toepassen, dan merk je gewoon dat je steeds harder gaat lopen. En uiteraard ga je dan ook steeds harder wandelen en ga je ook steeds sneller sportief wandelen. Een hele leuke groep, met hele leuke dames, leuke trainers. Ja, fijne begeleiding. Het is niet dat je moet zeggen, je hoeft niks, je mag het. En als het niet gaat, gaat het niet, dan ga je gewoon wachten even. De groep heeft zich op korte tijd best wel goed uitgebreid. Dus daar zijn we heel blij mee, dat er steeds meer mensen interesse krijgen om mee te komen doen. Oh, ik vind het gewoon leuk. En sociale contacten, leuke mensen en ja goed, dat hoort er gewoon bij eigenlijk. Ik vind het leukste, ja. Je kunt hier starten als je jong bent en ja, je kunt hier eigenlijk steeds ouder worden. Je ziet het hier, de jongeren lopen rond, ouderen lopen rond. Je kunt hier van jong naar oud opgroeien. Maar je ziet het, we hebben hier ook hier in een krachthonk, we hebben onze eigen prachtige locatie waar we echt van alles en nog wat kunnen doen. Het is een laagdrempelige vereniging en dat maakt het ook ontzettend leuk om hierbij bij betrokken te zijn. Jullie missen iets. Echt, jullie missen echt iets. Of het nou wandelen is, sportief wandelen, Noordelijke. We hebben ook prestatief wandelen voor de mensen die nog harder willen lopen. Dus we hebben van alles. Je kunt nu zo gek niet bedenken of je kunt komen wandelen. Als je interesse hebt om bij onze vereniging mee te doen, dan kun je altijd even contact zoeken met onze ledenadministratie via onze website. Daarop kun je aangeven dat je interesse hebt, dan nemen we contact met je op
kijken we even waar je het interesse naar uitgaat. Want we hebben zoveel aanbod dat we dat eerst even afstemmen. En dan kun je altijd eerst even een paar keer meedoen en gewoon even om te kijken of het ook inderdaad aansluit bij jouw wensen. En daarna gaan we uiteindelijk het lidmaatschap aan. Dus ik zou zeggen, kom erbij, schaam je eigen niet. Wat is de maximale leeftijd? 101.